pingwings die we tegenkwamen heten de ezelspingwings. Vanwege het geluid dat ze produceren, zeg maar. Niet dat ik David Attenborough ben, maar we hadden een paar natuurkundigen bij ons die dat mooi wisten te vertellen. Schone en vieze pingwings. Als je op het nest zit, dan zit je dus op de aarde en op de snotterigheid en modder, want eigenlijk regent het gewoon de hele tijd, maar dat is dan sneeuw. Dan ben je vies en dan heb je honger, dan ga je naar beneden. Als pingwing zijn, dan ga je naar zee en dan ga je daar vissen vangen en jezelf wassen. Dus je hebt twee stromen, vuile pingwings die naar beneden gaan naar de zee en schone pingwings die uit de zee weer naar boven gaan terug naar het vrouwtje om eten te geven. Ja, die strepen, dat heet dan ook zo mooi in het Engels, de Penguin Highway. Is volgens mij gewoon handig, want ja, je weet allemaal dat je wegzakt in de sneeuw. En als je met z'n allen de sneeuw aanstampt, dan wordt het een soort ijsbaantje. En je hebt toch die grote pinnen onder je tenen. Dus uitglijden doen die kringen niet. Penguin Highways. En die gebruiken ze beneden te gaan en weer terug omhoog te gaan. Dus ja, ik was er in het begin van de zomer. En dus er zijn nog geen kuikens. Hier nou wel een ei. En een hoop horny pingwings, zeg maar. Wat er nog meer voor dieren zijn, ja, met de boot vliegen heel veel vogels mee. De albatros is de meest herkenbare. En dan allerlei soorten zeevogels. Op de heenweg kwamen we nog orka's tegen. De kapitein zei dat er ook walvissen gespot waren, maar het was niet meer dan een pluimpje dat we gezien hebben. Op het continent zelf hebben we vooral aalscholvers gezien, die witte aalscholvers. Een stuk mooier dan die zwarte dan als bij ons natuurlijk. Dan een lid van de zeerobbenfamilie. Geen idee hoe die heten, maar er schijnen nog meer beesten gezien te zijn. Maar ja, voor de rest leeft er niet zo gek veel op die hier. Die ijsschots. Het is natuurlijk geen dierentuin. Dus er is geen garantie op beesten. Maar dat wat je ziet is wel natuurlijk en leuk en mooi. En pingwings zijn gewoon heel grappig.